schilder nu een jaar of 5 in totaal en ook een jaar of 3 denk ik in Gemert. Ik heb een redelijk aantal schilderijen gemaakt en de leraar in Gemert zei van goh, is het geen idee om eens een expositie te houden. We hebben gisteren de expositie ingericht en ik ben er eigenlijk wel heel tevreden over. Het ziet er mooi uit. Antoon van den Broek uit Helmond heeft enige tijd geleden het schilderen weer opgepakt. Zijn passie heeft geleid tot een expositie in Gemert, waar zijn kunstwerken binnenkort te bewonderen zijn. Ik ben een jaar of 6 geleden, 6,5 jaar geleden, heb ik een flinke hernia gehad. Dermate dat mijn bed beneden in de woonkamer stond. Toen keek ik het programma van Project Rembrandt, zat ik te kijken, terug te kijken. En toen zag ik zo'n opnamedag. Mensen moesten een portret schilderen, het liefst een zelfportret volgens mij. En ik zag een aantal cursisten bezig. Ik denk, dat ken ik ook. Toen is het balletje gaan rollen en is de interesse in schilderen weer teruggekomen. Antoon laat zijn creativiteit de vrije loop. Hij is erg veelzijdig, wat zorgt voor verrassende resultaten. Ik heb ook nog niet echt zo'n eigen stijl ontwikkeld, omdat ik nog steeds bezig ben. Want god, hoe hebben anderen het gedaan? En dan kijk ik vooral naar oude meesters, om het zo maar te zeggen. Hoe hebben die hun palet ontwikkeld? Hoe zijn die hebben die naar compositie gekeken, naar ruimte, naar vlakverdeling, contrast, om dat mee te pikken en daar later misschien iets zelf op te doen. Maar nu is het vooral nog het naschilderen, het kijken, het oefenen. Ik kan stadsgezichten gaan schilderen, maar als je die 5 hebt geschilderd, dan weet je je palet, dan weet je van oh, die kleur gebruik ik daarvoor, die kleur heb ik daarvoor nodig. De kleur van de daken, de kleur van de muren, de kleur van de vloer, de kleur. Dan wordt het een kunstje. En ja. Ik vind het juist leuk om steeds iets anders te doen. Is er ook een favoriet schilderij? Dat varieert. Dat ligt er soms aan. Soms dan denk ik van, dit schilderij vind ik niet bijzonder. Terwijl andere mensen zeggen, wow, dat vind ik een mooi schilderij. Dan denk ik, ja. En anders zegt iemand, dan denk ik van, nou, ik ben hier trots op. En dan zegt hij, nee, vind ik niks aan. En wat ik zelf mooi vind, is afhankelijk van hoe ik terugkijk op schilderijen dat ik gemaakt heb. Ik bedoel, als ik dan terugkijk naar een aantal jaar geleden, dan zie ik nu van eigenlijk had dit beter gekund, had ik dit moeten doen. Dus je groeit mee met je schilderijen. Elk schilderij is opnieuw een uitdaging. Om inspiratie op te doen, gaat Antoon vaak naar het museum. Ik was vorige week in het Rijksmuseum. Daar hing een stil leven van Cornelis Heda. Willem Cornelis Heda. Zo perfect geschilderd, zo mooi, zo knap gedaan. Denk nou, er valt nog heel veel te leren. De kunstwerken zijn vanaf 3 november te bewonderen bij Kunstoplocatie in Gemert. Het is een zonde als je heel veel schildert en ik heb hier dadelijk een hele rij schilderijen staan die nog nooit iemand heeft gezien.